wij kunnen rechtdoor. Dan pak je de S-curve rechts en dan zijn rechts links over de Klinkerzee. Oh. Daar. En dan is het hier baan. Allemachtig, wat snel. Wow. De bus achterna. Links, rechts en dan kun je links stoplichten. Nou, rotonde is dat. Dus rechts vrij. Ja, wel eens rijden. En links. Zo.